We zijn vandaag hier in Toverland om een inspectie te doen op een achtbaan, de Fēnix, door middel van een drone. Deze drone maakt beelden van de achtbaan op verschillende hoeken en verschillende manieren. En die beelden die ga ik dadelijk achteraf terugkijken. We doen dit met die drone omdat het efficiënter is, het is veiliger voor het personeel en het is daarom ook goedkoper. En vanuit deze beelden moet ik gaan beslissen of dat allemaal nog in orde is, alles nog veilig is en daaruit moet ik een rapport op gaan stellen. De voordelen van het gebruik maken van de drone in deze situaties zitten veel in tijdswinst en dus ook kostenreducerend. Je kunt je voorstellen als we hier met een kraan of met rope access elk moertje en boutje willen gaan bekijken. Dan dat is de attractie soms overdag ook dicht. Wij beginnen vroeg, we beginnen zodra het licht wordt om 5 uur. En wij zorgen dat voordat het park open gaat dat wij weer klaar zijn. En daarmee kunnen we de veiligheid in het park en deze achtbaan kunnen we hiermee garanderen en kan iedereen weer veilig een ritje maken.